Hey, Friese vloggen. Hey, goeie. Een paar mooie shots. Ja, zeker jongen. Hallo jongens. Hoe gaat het met Haas. Hè? AKP Haas. Wat is dat? We zijn van de Sovjet-Unie. Ze zijn infiltranten. Wij moeten weer door. Infiltrant van de Sovjet-Unie? Je nog meer vanmiddag? Nee, we mogen niks vertellen. We zijn nog anoniem. Ja, dat wel, ja. Hartstikke leuk om te joggen naar een nieuwe video van de Friese vlogger. Ja, iedereen vanuit Ljout. Iedereen ook bedankt voor de mooie reacties op de Hoenekop vlog. Weer hartstikke leuk festival natuurlijk. Maar Joert, we wonen weer even in Ljout. Dus even zien wat de meesten hier dwaande hoort. Het is een prachtige mooie, nou ja, prachtig mooie. Maar het is wat winderige vreed. Hallo. Goeie, hoi. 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 Dat is Harry. Wat is het? Wat zei ze nou? Groningen. Groningen? Weer in gauw fort, Harry. Harry wil er net op. Nee. Harry benauwd? Harry is een beetje verlegen. Ja, is Harry een verlegen man? Je houdt niet, Harry, hè? Je houdt niks. Nee, Harry, kom even hier aan bij. Wil jij nog even? Ja, wat wil het zeggen? En nou, hè? Oh. Nou, succes, hè? Hoi. In het wat wienerige, maar gezellige Ljout zat je hem wel vernemen. De meesten ben je alweer op hun beste zin. En ik zal het even zien of ik er wat meer van vangen kan. Rijmt dat nou? Ja, dat rijmt. Maar goeie mevrouw. Ja, goeie. Mag ik je wat vragen, mevrouw? Wat wil je op mij vragen? Nou, wat heb je ook gekocht op de markt? Nou, niks. Niks, wat dan? Nou, ik heb handwerkles, jong. Oh. Ik jou sinds kwart weer op mijn oude squalle braailes. Oh. Want ik herinner het zich aan dus dat de verzorging in een bejaardentehuis net met braaien kan. Nee, Dan hè? kan ze die oudjes niet helpen. Dus ik ga mijn oude collega's bellen, is goed dat ik bij braailes jou. Nou, hè? Dus, nou, dat wordt enthousiast ontvangen. Ja, hè? En ik ga zelf de jongens ontdraaien, dus. Nee, hoor. Ja, Ik heb vroeger net vol talent voor het breidje, mag ik zeggen. nou, maar, die kennen het heel goed hier. Ja, hè? Ja. En wat breidje je hem dan? Beestjes. Poesjes en eindjes. Geen sokken? Nee, geen zakken. Truien? Nee, ik de truien. Ik Dat is nog te bestellen volle. misschien voor de winter, maar... Nou, dat zou wel wat wezen, maar dat is te volle, denk ik. ja, hè? Oké, Ja. ja, misschien Waar ben je al vader op Friesland? Nee, ik ga een YouTube kanaal, heet de Friese Vlogger. Oké, oh god. Ja. Van ja. Nou, ik zal naar de trein, is goed? Ja, ja. Oké, Hoi. doei. Laatst week trouwens natuurlijk nog even op de autospotten west, hè? Maar toen had ik deze eigenlijk mist die destijds. Wat zit er? Dat is een Brabus of zo, denk ik. Of een Mercedes-achtige auto, maar dan een Brabus-uitvoering. Brabus. Ah, goeiedag. Hoi. Hallo mevrouw. Hoi. Maar goed, het is een Mercedes volgens mij in een Brabus uitvoering. Maar ik was net zeker te zeggen. Misschien zei ik wel heel verkeerd, hè? Misschien was het eigenlijk wel zeggen Brabus. Hallo, dames, mag ik je wat vragen? Nee. Nee? Oh, dat is ook niet best. Dit zit zo net op natuurlijk, hè? Het zit zo net op. Hallo mevrouw, mag ik je wat vragen? Geen tijd. Geen tijd. Het is steeds lastiger om hier wat te vragen. Ik heb wel het idee dat de oudere vrouwen juist meer tijd hadden dan de jongere vrouwen, zo lijkt het. Maar goed. Zo. Hallo meneer, mag ik wat vragen? Ja, weet je. Ja? Wij ben je onderwijs net, hè? Ik ben eventjes naar de markt daar. Oh, wat zei u net man? Nou, wat inkeepje, hè? Wat behoorlijk wat groenten, wat zelfs in. Ja. Oké, dat is het beste om het op de markt te doen. Dat ik gewoon mijn traditie even door de markt heen. En daar tref ik even niet in en daar tref ik even niet in. Dat is dat. Oh, het is ook een beetje een sociale Ja, natuurlijk. Ja. ontmoetingsplaats. Oké. Dat is dat. Ja. Ja. Nou, goed op de end. Mooi, goed zo. Nou, veel Zou plezier. je het? Ja. Ja. Oké, wat zeg? Hoi. Hoi.
best leuk. Sjen, nog even goed even focussen. Er zijn namelijk ook collega-filmers actief. Wel leuk, collega-filmers. Zo, die ben hier actief. Ik zei Sjen, dat je een beetje drok en wilt. Zo, Sjen, een collega-filmer. Zo? Wat Sjen? Ben je ook aan het filmen? We don't English, speak please. Dutch. You don't speak Dutch. You are also filming? Yes. Oh, and what kind of movie do you make? We make a movie for the university. Oh, about what? About city. I don't know about Oh, okay. everything. About the city of Leeuwarden. Yes. Well, what do you think of the city? It's cozy and very small. Cozy. Where do you come from? Estonia. Estonia. Yes. Is it bigger in Estonia? Yes. I don't- Oh no, Leeuwarden. Yeah. It's smaller. Okay. Yeah, but you're from a big city in Estonia. Yes, from capital city, Tallinn. What is the capital in Estonia? Tallinn. Tallinn. Yes. You're also from Tallinn? No, we're from No? Germany. Oh, Germany. Okay. Also from a big city in Germany? No. No. What- Really? Where in Germany? I'm from near Cologne. Yeah, me too. Oh yeah. Oh, Köln. Yes. We say Köln. Köln. Oh, you say it too, Köln. Yeah, we say okay. it too. I'm from here, from Leeuwarden here. Oh, so Yeah. what are you filming? Oh, I'm filming the people. Oh, Yeah, okay. the people who, inhabit Leeuwarden. How do you say that? Yeah. That's kind of what I'm doing. I'm just talking to the people and what they are doing here in the city. Great. It's called the Frieske Vlogger on YouTube. Okay, check it out. Yeah, Check it out. yeah, it's really nice. Thank you. Okay, thank you very much. And Have a nice day. yeah, have a nice day. Yeah, I didn't know. I just want to ask, what have you already filmed? Because I saw you make. I think you made a shot of the Yeah, we're just The tower. filming everything we see. everything you see. Yeah. Okay, that's a good one. Well, veel plezier. Thank you. Hoi, bye. Meer actiefje gewoon. Ja, we hebben weer even een station. Station. Ah, goeie meneer. We steken even een sigaar op. Ja. Jij bent echt sigaarroker? Ja, kijk eens Winston Churchill. Hè. Wat zei je? Kijk eens Winston Churchill. Ja, Winston. Ja, je vergelijkt jezelf aan Winston Churchill? Nou ja, dat weet ik een sigarenman, toch? Ja, echt sigaren mooi. Ja, dat Ja. ga ik wel eens doen. Ik ga ook een filmpje van Winston Churchill. Die man hier regelmatig een sigaar in de molen. Ja, nou ja, meestal wel ja. En wat vind je nog fijn om sigaren dan? Ach, negen doe je toch wel, dus wie niks op het spel zet, zal ik nooit dat winnen. Ja, dan moet er honger natuurlijk, hè? En ik kan me toch branden broer. Dus, Ja. Dan ben je een wolven, man. Onderoren, ja. Een hoen, ik weet het niet. Nee, een wolf, ja. Ja, zo, ja, oké. Ja, Maar goed, ik zei op het moment dat ik het bord verstoren met de sigaar, dan dank je. veel succes. Hoi. Ja. Ja. Ja, wanneer het op het spul zit, zal ik nooit winnen. Ik vind het een mooie uitspraak. Goeie. Goeie meneer. Hoi. Wanneer het op het spul zit, zal ik nooit wat winnen. Ik vind het een mooie uitspraak. Had de man misschien ook wel iets. Dat weet ik niet. Ah, die is prachtig hier, hè. Schön is een meneer ook hier. Schön, nou maar, hallo meneer. Smaakt het? Fantastisch. Ja, dit is nog de beste patatje die je in jouw krijgt, hè? Een snackje vreed natuurlijk, hè? Ja, maar dit is nog heel goed patat, maar dit is van een beetje Belgische drugshakken te delen, hè? Ja, ik vind het beter dat je van die het normaal krijgen. Wat zei je? Ik vind het beter die het normaal te rijden. Chip het op. Lekker. Oké. Ja, joh. Nou, bedankt voor de tip. Ja, geen probleem. Succes. Ja, Hoi. niks. Nou, hoe is het met jou? Ja, best Ja? nog. Waar ben je onderwijs aan daar? Ik ben even een uitstapje aan het maken met de mountainbike. Dit is een manier om buiten te komen. Ik maak dopamine aan. Dat is goed voor de neurotransmitters. Even in de flow zijn, lekker fietsen. Dat doe ik altijd. Oh, alle dagen? Of, Alle dagen. Ja, dag hè? in dag uit. Door weer en wind. Ongelooflijk. En dan kom ik ook nog zo'n figuur als jou tegen. Dat vind ik geweldig. Die je af en toe even op internet ziet. Ja, inderdaad, ja. Ja, fantastisch. Ja, dus alle dagen zit je gewoon in het mouw. En hoe lang dan? Hoe lang mag dat? Nou, half uurtje is genoeg hoor. Half Ja, uurtje hè? op recept. Even lekker door de wind heen. Ja. En dat nog rijdt dan? Huh? Dat nog rijdt? Ja, dat doen we ook. Hè. We zijn erop gekleed. Hè. Ik zeg altijd, Ja.
slecht weer bestaat niet, slecht gekleed wel. Mensen, je kunt je erop kleden. Ja. Hè? En mensen moeten lekker buiten zijn. Lekker onder de mensen zijn, lekker bewegen, lekker in vorm blijven, wat wil je nog meer? Ja, Ik zal weer even verder. Jullie komen zo'n positiviteitsgoeroe. Ja, ben ik ook. Ja. Nou. Hoi. Correct. Goeie meneer. Hoe is het met jou? Ja, best hè? Mag je wat vragen? Hoi. Waar komt dit op? Op YouTube, de Friese Vlogger, een YouTube kanaal. Oh, nee, dat moet maar eventjes niet. Nee. Oké, nou mooi hè. Goeiedag mevrouw, nou, je ook een mooie bril opgehollen. Ik dacht ik een mooie bril hier, maar dit is nog wel een mooie. Steampunk hè? Wat is het? Steampunk. Oh, steampunk, ja inderdaad ja. Ja, dat hij ook bewust, ben je een steampunk mevrouw? Ja, ik weet het niet. Ja, een beetje. Ja hè? Waar is dit voor? Ik ga een YouTube kanaal, de Friese Vlogger. Oké. Ja, vandaar. Dus ik maak video's, ik vrees de mensen op steden wat zo'n dwam ben eigenlijk. En ja, als er zo wat opvalt, dan stap ik daarop af. Zoals jouw bril, die triggerde me. Ik denk van, nee, dit is wel een mooie bril. Had het verder een functie die bril? Of is het nee, dit is gewoon puur voor de sier. Oh ja. Nou, leuk. Je moet wat hè? Het hoeft niet allemaal hetzelfde. Nee. Dat. Best. Ik loop door. Ja. Sommige mensen die komen wel eens even waarom in de vlog, die zo vaker voorbij komen. Zoals bijvoorbeeld meneer Evert. Die rent je vaak door de stad heen. Zijn we eens even vrij. Nou, goeiedag meneer, hoe is het met jou? Prima hoor. Ja? Ja hoor, maak maar even een foto van mij. Ja, een foto? Ik film je ook even, hè? Ja, best. Doe dat maar voor Evert. Wat zei je? Ik doe dat maar voor Evert. Ja, inderdaad. Hoe is het met jou? Goed hoor. Ja? Maar ik was zo net, ik wat, ik weet niet hoe ik het zeggen moet, ik was wat, ik weet niet hoe ik het zeggen, een beetje wat depressief. Oh. Ik was vaker last van gehad. Ja, wat vernamen je dan? Nou, ik weet niet hoe ik het zeggen moet, maar dat ik in mezelf verkeerd was. Okay. Nee, ik was vaker last van gehad. Maar ik heb gelukkig goede medicijnen. En dan komen we goed met elkaar. Ik ben 70 jaar geworden. Maar ik moet iemand die een hand om me heen slaat, dan doe ik wel goed ertussendoor. Ja, snap ik ja. Zomaar in één keer, ik kan er niks aan doen. Nee. Dus af en toe ga je even in Nederland die een haan om je heen slaat? Wat zei je? Ik zei, af en toe ga je even in Nederland die een haan om je heen slaat? Nee, ik was even wat negatief. Ik kon het even niet vinden in mijn leven. Nee. Maar weer even in een zin van een uur of een paar dagen? Of? Nee, dat heb ik al vaker last van gehad. Ja. Zomaar in één keer, ik kan er niks aan doen. Je mag wel even een foto van mij maken. Ja, inderdaad, ja. Maar gaat het ook goed met jou dan of net? Ik ga heel rustig aan, hier op een bankje zitten, doe ik heel rustig aan. Ja, nou zoek ik maar ja. Ja. Mag ik je nog helpen of nee, goedemiddag. Ik moet me rustig aan doen. Ja, nou rustig aan. Ja. Mocht er wat wezen. Ja. Rustig aan. Ja. Nou, dan wens ik je in ieder geval nog een goede dag en beterschap dan, hè? Ja, beterschap, ja, zeg het wel. Nou, dank u wel, hè? Graag gedaan. Ontjen. Ja, praat iedereen de massa hier van hoor, hè? Dat is net iets wat je gelijk altijd vertellen aan iedereen natuurlijk, dat je wat minder veel hebt, terwijl dat kan natuurlijk prima. Hè? Als je zelf echt van deze gevoelens had, dan mag je misschien een hulpziekje. Nee. We zullen er even verder. Ik had je een berichtje. Shit. Geweldig. Hartstikke leuk als we just naar een nieuwe video van de Friese Vlogger. Ik wil hem graag even voorstellen aan deze mevrouw hier. Dat is mevrouw Kate Blanchett. Ze verkeert met Geurkes. En ze staat altijd laatst op een foto. Daar ben ik altijd wel blij van. Dit is een positieve vibe. Dit ik hier van deze foto krijg. Echt leuk. Leuk om te zien. Dat is een mevrouw heel vaak blij is en dat ze dat precies weet te vangen in zijn foto dan weer. Hè? Dat is geweldig, hè? Dat die vrouw precies altijd op dat moment laken dat die foto maken we. Dat is toch echt wel weer sterk. Vind ik echt sterk. Respect voor. Heel veel respect. Hoi. Ja, tuurlijk. Ja, hoe gaat het met jou? Ja, maar goed. Ja? Ja. Want je zit natuurlijk in een vervoersmiddel. Ja, ik heb een spierziekte. Oh. Dus daarom kan ik alleen op de schoen. Ik heb wel kleine stukjes lopen, ja. Maar niet te ver. Nee, zo. Dus je gaat vooral voor de kwartstukjes kunnen wel rennen. Dus ja. De voeten dat nog wel? Ja. De benen? Nou ja, de benen, ja. Maakt niet uit. Ja. Dus. Oké.
Nou ja, Mooi. mooi. Nou, succes. Mooi, bedankt hè. Hoi. Waar is het van? Ja, YouTube-kanaal, de Frieske Vloggen. Frieske Vloggen? Ja, En waar komen we op? Waar de komen we... Frieske Vloggen. Ja, een Frieske YouTube-kanaal, de Frieske Vloggen. Oh, heden. En dan denk ik, steden. En dan zie je ons en dan denk je, wat doen die dames Als ik daar? dan ding surf van denk van, hé, dat is bijzonder, dan stap ik daarop en Ja, dan, wat dan leuk. stel ik eens een vraag. Nou, en waar komen wij dan? En ik dacht van, ja, ik zie hier weinig zee, maar ik zie hier wel een soort van matrozen. Ja, dat zijn wij ook. Ja, En onze loveboot, die ligt aan de kade. oké. En wij zijn nu op zoek naar onze kapitein. Oh, Ja, bij de Dus- rechtbank. ja we hopen hem hier wel te vinden. Oké. Want anders is onze boot stuurloos. Ik dacht eerst van, dit is een soort van vrijgezellenfeestelijke Nee, titel, ook maar, niet. Ja, dat is wel heel karig. ja. Maar ik denk van, dan ben je als matroos en Hey, en de dan hebben we al vrijgezellen het kwestie water. kreeg toch volle meer nog. Oh ja. En het water hebben we al mee. Water? Oh ja, ja. Ja. Dat is hier op de Als vraag. wij zonder boot komen, kunnen we het water zwemmen. zwemmen we er zo naartoe. Oh, maar een loveboat, dat klinkt wel De heel... loveboat, ja. En we zoeken ben naar... Isaac. Hoe heet Isaac. hij? De kapitein? Kapitein... Haag. Nee. Van de loveboat, van de echte loveboot. Niet. Ja, dat Heel lang die geleden. leeft kan niet meer, die Ja, man. daar ben ik ook te jong voor, denk ik. Voor Nou, ik niet. Het is wel mijn tijd. Ja, Ik dat niet. weet Ik ook keek niet- het ik weet ook- altijd. Ik ook. Dus dit is wel een beetje sneu, bijna. Frieske Vlogger. Ja, sorry, maar ja, zo, ja. Heeft De met de love was een leeftijd. beetje, denk ik, geformiteerd in je. Nee, jongen. Nee? Ik zat even, hoe heet die Loveboat kapitein? is dat wel echt wel wat net. Nee, ik weet niet hoe de kapitein Nee, ik heet, weet maar het we niet. zijn naar hem op zoek. Nou, Ik heb hem hier. maar goed. Ja. Meryl. Captain Meryl. Dan heb je Doc, Gopher, Adam, Julia en Isaac. Maar zijn we dan een weekend te varen of zo? Wat is die dan? Ja. Nee, wij hebben een feestje. En er komen straks nog meer bemanningsleden. Om een beetje passagiers. Ah, Ja, passagiers komen allemaal. nou, ik vind het hartstikke leuk. Leuk, hè? Het ziet er goed uit. Ja, Nou, leuk. dankjewel. En wil u misschien ook onze kapitein zijn of Ik, geen hè? belangstelling? Ik de kapitein? Ja? Nou, dat komt niet goed. Oké, nou helemaal goed. Ja, Ik maar ben geen goede dat kapitein. is ook ons motto. Ja. Oh, dat is oké. Dan ben ik een goede kapitein. Ja. Sorry, ik ging net vragen wat een komt doel nooit is. goed. Ja, is al een veel plezier, hè? Ja, oh, dat is de broer. Maar ze zien ons niet. Veel plezier. Nou, dank u wel, hè? Ja, en een heel fijn weekend. hè? Ja, dankjewel. Voorzichtig, met de hè? kapitein. Ja, we zoeken hem. Ja, ziek. Veel succes. Ja. Hoi. Nou, dat vinden ze wel lekker, hè? Ja. Ja. Nou, aardig dat iemand dat daar zo mooi neer heeft gezet. Wat? Een doosje met donuts. Oh, er staat een doos met... Oh, zo. Oh, dat zijn niet uw donuts. Nee, ja, ik denk als iemand dat zo daar neerzet, dan is het niet meer van iemand, dacht ik. Ik heb Nee, wel zo. even getwijfeld van mag het wel? Ja, zo. Oh, daar staat... Ja. Oh, daar, ja, ik had het niet gezien. Oh, daar staat daar is een doosje daar. Ja. Toen dacht ik van, ik geef het even aan de duiver. Ja, Ja. ja, leuk toch? Ja, die genieten ervan zo te zien. Ja, maar Die zijn u dankbaar. ja, het is niet altijd feest natuurlijk. Hè? Dus ze moeten ook een beetje het hebben van mensen zoals ik. Ja, nu hebben we een duivenfeest hier. Ja, Ja, en dat dan hebben we nog nu. wachten op de meeuwen. Maar de meeuwen Oh. zie ik niet. Nee. Er zijn altijd meeuwen. Ja. Maar ik denk dat ze ergens anders iets te doen hebben. De meeuwen zijn even Ik weet het al. Ze zijn die sloten aan het uitbaggeren. Op het land. Dus dan gaan ze al die slotenranden langs, waar allemaal kikkertjes ja, en zo. dat ze daar... Dat zou kunnen. Ja, dat zou heel goed kunnen, ja. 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 Nou ja. Nou, dan hebben de duiven het rijk alleen. Ja. Gelukkig maar, want die meeuwen die vreten altijd alles in één keer op. Ja, die zijn altijd zomaar... Deze doen er wat langer over. Deze hebben kleinere bekjes. Ja, precies. Nou, dan ga ik maar eventjes wel plak houden. Ja, dat zal wel. Ja, dat zal wel. Oh, maar hier staat gewoon hier staat een doos met donuts. Ja. Inderdaad, ja. Maar bent u zo begaan met de duiven dan? Nou, sowieso ben ik altijd met dieren bezig. Ja. Dus ja, ik vind we zijn niet alleen op de wereld.
En om mijn huis heen, achter mijn huis heb ik een voedertafel. En dan kom ik alleen 's ochtends om te voeren en verder kom ik daar niet. Dus daar zitten allemaal vogeltjes. Sommige mensen ook wel, hè? Duiven, een beetje vliegende ratten, hè? Een beetje... Niet altijd heel veel respect per se voor de duif, zou ik zeggen. Nee. Maar goed, als het te veel worden, dan maak je er toch gewoon paté van. Ik bedoel, daar zit ik ook niet mee. Okay. Ik bedoel, dan gewoon in 1 keer van kant. In Zwolle hebben ze dat gedaan, hè? Ja? Ja, toen werd het te veel. Toen hebben ze al die duiven in 1 keer afgeslacht. Ja. En naar Frankrijk geëxporteerd. En daar hebben ze er toen paté van gemaakt. Ik klink niet echt aanlokkelijk. Ik denk van nou die duiven die hier al zitten te vreten. Dan denk ik van nou daar moet ik paté van eten. Ja, het zal misschien niet veel uitmaken hoor. Ik heb geen idee. Ja, je weet ook niet wat die vissen in de zee allemaal hebben opgegeten. Nee, ik eet toch iedere dag een zoute haring inderdaad. Want het schijnt dat de zee ook vol zit met microplastics. Waar die vissen dan weer vol mee zitten. Dus als je vis eet, dan eet je ook die microplastics. Ja. Dus tegenwoordig maakt het niet meer zoveel Dan uit. kun je net zo'n duif gewoon van de straat eten. Misschien wel beter nog wel. Ja, dat denk ik ook. Ja. Nou, ja. Nou goed, wat gaat u nou verder doen? Dan? Gaat u nou weer andere beesten voeren nog? Of, nou, ik heb ze vandaag wel gehad. Oké, de taak zit er vandaag van vandaag maar op. Goeie taak, de goede daad is weer gedaan. Precies, behalve dan de bacteriën in mijn lijf. Die ga ik nog wel voeren. Oh daar kom je niet aan. Nee. Daar kom je niet aan. Dus zo zie je maar, we zijn helemaal niet alleen op de wereld. Nee, ik heb er gisteren nog iets over gehoord inderdaad. Over de bacteriën in de darmen en de micro, weet ik veel wat. Ja. Dat we eigenlijk helemaal niet van onszelf zijn eigenlijk. We zijn nee, het ging meer over iets anders. Het ging meer over als mensen veel antibiotica krijgen, dan werken de darmen minder, krijg je ziektes. En wat dan heel goed schijnt te zijn, is poeptransplantatie. Ja, dat heb ik ook gelezen. Ja, poeptransplantatie schijnt geweldig te zijn. Iedere dag een keutel opeten, dat is fantastisch. Op een andere manier natuurlijk. Van iemand die goed in elkaar zit. Ja, inderdaad. Je moet eigenlijk poep eten van iemand die goed in elkaar zit, dan ga je hard op. Ja, dat is wel een goed advies. Ja, toch? Ja. Nou, ja. Prima. Ik zal ook weer verder. Ik moet postzegels halen. Oh, leuk. Stuur je brieven dan? Nee, rekeningen. Oh. Ja, ik zie het. Ja. Oh, dat is wel heel... Effectief, hè? Ja, dat is heel effectief dit, ja. Ja, je moet wat. Zo. Nou, is schoon. Opgelost. Nou, succes vandaag, hè? Ja, hoi. Hoi. Nou, daar smullen ze lekker van, hè? Tuurlijk. Ja. Je toch de dome, maar ik neem wat ha? Ik kan hem ook weggooien, toch? Maar ik gooi het liever voor hun. Ja. Daar kunnen ze lekker van genieten. Wat heb je met duiven, meneer? Niks. Oh, het zijn dieren. Ze horen op de wereld, toch? Ja. Oh, ja. En we moeten een paar korte interviews doen. Ja, oké, ja. En bent u bereid om op ons interview te staan? Jawel. Nou, mag ik Fries praten of mag ik u mag Fries praten, maar ik praat wel Nederlands. Ik versta het wel, maar ik praat het niet. Oké, nou word ik interviewd en hoe filmt het? Ik film het, ja. Het gaat over Johan Derksen. Het gaat over Johan Derksen? Het gaat over Johan Derksen. Waarom? Nou, omdat we dat hebben gekozen. Oké. Nou, ik ben benieuwd. Dan zet ik de dictafoon aan. Wat vindt u van de opmerking van Johan Derksen over prinses Alexia? Wat gaat die zijn hoor? Nou, hij heeft gezegd dat ze een lekker kontje heeft. Maar ik steeds door de opmerking van Johan Derksen. Dus de inhoud van zijn boodschap is vind ik heel belangrijk. Weet ik niet. Ja, jeetje, wat mag ik ervan vinden? Ja, maar jeetje, goh, ik weet het eigenlijk net. Nou, hij is 74 en zij is 18. Ja. En hij zegt dat ze een lekker kontje heeft. Maar vindt u dat een gepaste opmerking of vindt u dat eigenlijk niet kunnen? Dus nog iets aankomen, ken een persoon van 24 iets zeggen over de kont van een van 18. Op televisie eigenlijk. Op televisie eigenlijk nog wel. Ik denk het wel. Waarom niet? Ja, ik ken sowieso wel. De vraag is natuurlijk, wat vind ik daar dan van? Dat kan iemand het zeggen? Ja, meer kan je dat wel zeggen. Ja, prima. Zeg het maar. Ja, nou, dank u voor uw antwoord. Is dat het? Ja, dat was het. Het was een korte vraag, want we hebben meerdere interviews. En nou, bedankt voor uw tijd en voor het beantwoorden van de vraag. Nou, dieren dank. Ik hoop dat we er een gast hebben. Nou, dat komt goed. Nou, dan mooi. wens ik u nog een fijne dag. Ja, nou, je maakt een fijne dag, hè? Komt goed.
goed? Komen wij nu ook op de vlog? Ja, inderdaad, ja, zeker. Nou, ja. ik ben benieuwd. Ja, ik ben benieuwd, ja. Wat vind je er zelfs van, dat Johan Derksen dat zei? Ja, ik kom nu wel op televisie, dus ik moet goed nadenken over wat ik zeg. Ja, dat ik wel. Ik denk maar ook goed naar Nou, ten eerste, het is een mening van hem. En je mag zeggen wat je wil, als het maar niet racistisch of zo is. Het is misschien wel een beetje ongepast om op televisie, waar heel veel mensen naar kijken, te zeggen. Maar ik vind dat mensen er zich niet zo druk over moeten maken. En hij zal vast achteraf wel spijt hebben gehad, maar zo'n groot probleem is het niet, toch? Nee, ik wist hoe er spijt van haar. Dan. Nou, omdat er nu weer heel veel mensen om gaan zeuren dat hij weer een ongepaste opmerking heeft gemaakt. Dat hij nu denkt van ja, misschien had ik het toch. Dus dan gaat het meer om wat de meesten ervan vinden, dat hij dat vervelend vindt, dan misschien hoe de opmerking zelfs. Ja, ik ben hem niet, dus ik weet niet hoe hij erin staat, maar dat denk ik. Ja, ik weet het niet, jongen. Ik had net jongen, ik had geen idee. Ik had de contact net jongen in kwestie. Misschien dat misschien nog iets verhoort. Ik ook niet en daar ga ik ook niet naar kijken. Ik weet het niet, maar ja. Maar als je misschien het beter gewoon een vrouw vragen, hè? Wat wist u ervan? Ja, nou ja, ik vind het wel een beetje gek. Maar ja, ik vind dat we er niet zoveel op hoeven te focussen. Dat we het gewoon kunnen laten gaan. Ik had het zelf niet gezegd. Zoals ik zei, ze kennen inderdaad een vrouw en een man. Een beetje wat een seniel figuur die misschien aan de andere kant, ja, hij is wel op televisie, hè? Ja, hij heeft wel een podium. Ik denk niet dat het heel handig was inderdaad van hem, maar ja, het is gebeurd. Hij heeft vaker een beetje gekke opmerkingen, dus ik denk dat het die gekke oude opa die zo gek zei daar en toe. Precies, ja. Je maakt een pauze? Of, Ja, een visje haalt op de markt. Oeh, lekker. Ja. Je bent ook even in de pauze, hè? En wat voor visje heb je in hand dan? Lekker bekje. Oh, lekker. Ja. Oh, je bent van Oxo? Oxo? Ja. Ik ben op de Willemskade bezig. Oh. Zit Jan Pan toch ook, of niet? Ja. Ja, klopt, ja. Ik volg je ook op YouTube. Oxo, hoe heet die man ook alweer? Olaf Koopmans. Ja, Olaf Koopmans, ja. Je kent hem wel? Ja, die ken ik wel. Oh. Dat is mooi. Is toch ook wel? Ja, dat is niet baas, hè? En ben je met Willemskade bezig? Ja. Oké. En hoe gaat het werk gewoon de nota? Ja, we niet zo mooi weer gehad, hè? Nee. Nee, ja, vandaag is gisteren ook de hele dag regen. Ja, dan ben we wat eerder thuis. Maar ben je boet nog slaan? Ja, buiten, op de hoekpan. Just is ook meer waar, just weet helemaal niks, hè? Nee, het is de hele dag regen. De hele dag. Hoor je al aan het waar in de gaten? Zo van, oh, ja, wat we kunnen doen en zo. Ja. Dat nog rijdt dan, en dan kun je door de slag, dan is het gewoon een hoesta en een binnenputje of zo. Oh, ja. Ja, dat seizoen komt natuurlijk daar meer natuurlijk, ja, in de winter gaan we weer lekker naar binnen. Ja. Ja. En was het nog mooi om het schilderen? Ja. Ja. Ja, het mooi maken van oude panden. Ja. Ik zei bij in de stad ook, als je dan door de stad heen loopt, zeg je, dit pand hebben wij gedaan. Ja, dat is toch even een beetje trots eigenlijk. En wat is dan het pand was toen bijvoorbeeld dan? De wagen hebben wij geschilderd. De wagen? De wagen, helemaal. Ja. Die luiken hebben we gedaan, de hele buitenom hebben we alles gedaan. Alles hebben we gedaan. Ja, dus dat is wel zo'n pand waar iedereen langs loopt. Hè. Ja, dan hebben wij toch even mooi opgeknapt. Ja. Nog meer of in de wagen? Nee, heel veel in de Weert hebben we wel pand gedaan. Ja, heel veel panden in de binnenstad wel. Ja. Oh, in de Kerkstraat. Ja, de Kerkstraat. Ja. Dat pand op een hoek bij de Oldenhoven, zijn we ook bezig. Hoe heet dat ook alweer? Pand? Nou, Spinozo. Ja, ik weet niet meer hoe dat heet. Ja, daar zijn we ook bezig. Ja, een mooie ster dus. Ja. Mooi weer is altijd mooi. Ja. Nou, ik wens je een soort succes met. Komt goed. Zijn we schilderen of zijn we verven? Schilderen. Schilderen? Okay, ja, schilderen. Verven is Fries, hè? Wij zijn Lulwouders. Schilderen. Nee, wat zei mijn oom die zei wel een keer van ja, ik ben geen schilder, ik wist het wel wat. Oh ja, nee, ja, precies. Schilderen nee. Meer de kunstkant, maar ja. Nou, dat is ook kunst, ik bedoel. Ja, dat is ook zo. Nou best, ik zal hem naar rust laten vinden. Ja, dan genieten we nog even van onze pauze. Ja, nou succes hè. Ja, jij ook. Hoi. Hoi. Mooi dat Steven de tietnaam hast om naar deze video te zien. Vond je het leuk dan toen omheen? Moest meer je abonneer dan op de Frieske Vloggen. De beelden zijn net al dit zo donker weer, zoals nou, want ze zijn donker hè. De beelden zijn wat donker hè. De beelden zijn een beetje donker had ik het idee.
Anyway, vond je het leuk filmpje, dan Tom Heeg. Als meer zijn abonneer op Friese Vlogger. En ja. Oh, ja. Hoe fiets kan je meer misschien? Crazy bike. Ja. Oeh, mooi. Mooi spel, mooi. Geweldig.